Ja, what a life als ze hier met Patrick Smit op de bank mocht zitten. Dat hebben ze gewoon weer leuk, hè? Zie ze weer stralen, Patrick. Ja. Ik heb niet alleen van de zondag. Nou, dan ga ik er even snel een foto van maken. Van mij? Ja, van dich. Oh, nou, Vind ik leuk. mag je lachen? Ja. En dat gaat natuurlijk heel makkelijk, want ik heb mijn telefoon bij me. En dat is gaat wat... Is het een beetje gaat? Ja, nou, Ja? Ja, moet maar kijken of dat gaat wordt. Nee, maar enthousiast. even snel een foto maken met een telefoon is eigenlijk wat nu heel normaal doen. En dat is heel normaal geworden, omdat binnen alle telefoons steeds betere camera's erin hebben. Nou, het begint een beetje een kunstvorm op zich te worden om eigenlijk met in de telefoon dat te doen. En jullie die normaal professioneel fotograferen, die kennen oogbliek toch met een telefoon, kennen toch best wel gaat kwaliteit dooruit krijgen, zeg maar. Ja, maar ook als fotograaf. Want ik moet zeggen, je maakt super foto's, maar als fotograaf was er meer diepgang en zo. Nou, nee, want die telefoons kennen ondertussen zoveel meer dat het eigenlijk al bijna mini-camera's geworden zijn wat dat betreft. En daar hebben ze in het Oderpark in Venray hebben ze daar eigenlijk een mooie expositie op gemaakt. Ze dachten, dat vinden we eigenlijk wel leuk. En die expositie heet Love the One You're With. Dus houd van diegene die ze bij hebt. Dus in dit geval de telefoon. En ze hebben eigenlijk allerlei foto's van lui die normaal dat ook doen, maar die allemaal kiekjes tussendoor hebben geschoten met hun telefoon, hebben ze door geëxposeerd. Wat leuk. Ja, en het zijn sowieso allemaal best wel schoon foto's, wat zal ik kunnen zijn. Ja. Wat ook heel leuk daaraan is dat ze eigenlijk ze op een speciaal manier hebben tentoongesteld. Ook, want omdat het zijn foto's die ze normaal op een scherm bekijkt, hè, en daar zit leeg achter en dat is toch anders als een gewoon foto. Nou, dus ze hebben dus ook in het park door allerlei leegbakken gemaakt om eigenlijk datzelfde gevoel te geven als je naar de foto's kijkt, als dat ze het op de telefoon zou doen, maar dan in het groot. Oh, dat is wel heel bijzonder. Ja. Is die expositie nog te zien? Ja, die is tot 1 mei is die nog open. Dus ik zou zeggen, gang er vooral heen. Het is gratis, de kent er zo inlopen. En dat is wel leuk om te zien. Ja, heel bijzonder. Ja. Nou, en als we het dan over camera's hebben, dan is dat ook een van de dingen die nu is aan de nieuwe iPad. Ja, dat mag niet iPad 3 zeggen. iPad 3 zeggen van Apple, dat vinden ze niet goed. Dat is toch raar? Laat voor het vooral verwarrend inderdaad maken, want de nieuwe iPad is dus de iPad zonder receiver. En die is nieuwer dan de iPad 2, die goedkoper is dan de iPad. En de iPad 1, de originele, is niet meer te krijgen. Maar als je dat dus bijvoorbeeld tweedehands wil kopen, wordt hij wel neergezet als de iPad 1. Dus het is de iPad, de nieuwe iPad. Het is de nieuwe. Nou. Maar wie kent dat toch? Dat Apple zo'n aantrekkingskracht heeft dat het zo ontzettend druk is 's nachts als de winkels open gaan. Nu wordt het 23 maart, hè? Ja. Dat wie noemt ze dat gereleased wordt? De release, ja. Ja, en dus is het, want ik word donderdagavond ben ik bij Ivisi, die hebben me deze ook even gelukkig te leen gegeven. De Apple-winkel in Maastricht. En daar stond het toch wel weer vol. Er worden toch een wie laat wordt dit? Dit is om 12 uur 's nachts, hè. Dus het is dan om 12 uur 's nachts is het al vrijdag, dus morgen verkocht werden. Ja, en dan stonden ze dus inderdaad met 100 man in de rij om dat ding te kunnen kopen als eerste. Maar waarom? Waarom? Ja, nou ja. Een paar nu schön willen we allemaal hebben, maar weer vrouwen wachten dat vrijdag om 9 uur 's morgens. Nou ja, ten eerste, hier komt nooit een sale van, dus daar heb je er niks aan om te wachten. Dat scheelt al de helft. En het belangrijkste is uiteindelijk toch dat als het om dit soort dingen gaat, kijk, Apple is hier met begoos. En die liggen voor. En die hebben al van het begin af aan voor gelegen. En dat liggen ze nog immer. Ja, dat zag ik inderdaad. Het is een krantartikel kop van Apple ligt nog altijd voor op alle tablets die er zijn. Ja. En dat is zo. Ja, dat is ook zo. Wat de eigenlijk suus is dat iedereen probeert erachteraan te gaan. En ze blijven net immer één stap voor. In dit geval met het scherm. Dat is natuurlijk het grote ding. Er zit een nieuwe camera in. Dat is beter als de vorige. Maar dat is eigenlijk van de tablet niet zo interessant. Want het is nog niet dat ik zeg, hey, ik ga even een foto van dich maken. Dus dat telt eigenlijk niet. Er zijn maar 2 dingen die echt anders zijn. Dat is het scherm en het feit dat er sneller 4G, wie ze het noemen, dat er snellere data kan doen. Nou, dat 4G kan ze hier vergeten, want dat werkt hier nog gar niet. Dus dat is voor ons niet belangrijk. Dus de enigste reden om dit te kopen is het scherm. Maar dich heb ze wel in de rie gestangen. Dich heb ze hem, hè? Nou ja, goed. Maar puur dan voor dat scherm, Patrick? Nou, nogmaals, ik heb hem gelukkig te lenen. Ik moet nog even kijken of ik hem al uiteindelijk. De vraag is het het waard? Want ik ga even de blinde test met dich doen. Dit zijn 2 iPads. Eén is de nieuwe en één is de oude. Ja, daar is de zus in de hand en dat wordt dan de nieuwe. Nou, dat zegt al. Ja, daar is toch zus in de hand. Maar die heeft nog maar 59% batterie, dus misschien hebben ze met daar zitten spelen. Help.
Nee? Zus het niet? Nou, ik denk dat dat er nu in is. Je denkt dat dat er nu in is? Nee, ja, Ja? ja, nee, die houdt in de hand. Dus ja, ik zie het niet. Dus nee. is het niet. Nee. Nou ja, goed, daar hebben we dus het probleem. De beste niet de eerste. Dit wordt nu inderdaad, word je met Ja, wat ze de de goos. hand uit Ja, en hij is een heel stuk scherper. Een nadeel is, ik kan het op televisie niet laten zien, want dat verschil gaat niet. Het verschil is echt pas als ze de voor zit en dan nog niet iedereen. Dus gaan we toch kunnen zien. Als ik het dicht laat zien, het duurt nog lang, dan moeten we echt Ja. op details gaan kijken. Want dat is het een beetje. Het is het verschil tussen gewone televisie en HD-televisie. Als die iemand best dat zorgt en direct zegt hij van, oh, dat moet ik hebben, zeg maar. Dan best ik iemand die de iPad 3 wilt hebben. Zus dat verschil, zus heb zich met HD-tv en gewone tv, ja, ik zie eigenlijk het verschil niet. Dan is dat hetzelfde als met de iPads. Dus simpelweg, de truc is heel simpel. De loopt naar de winkel. De 6, laat me een iPad 3 in en de 6, laat me een iPad 2 in. Als het tussen die twee het verschil niet zus, pak zich fijn de iPad 2, want dat is voor de rest precies hetzelfde. En dat kost €100 meer. Ik weet wel een voordeel van die. De kind hem gebruiken als kachel. Omdat hij zo warm werd. Ja. Nou, goed. Dat vooral is inderdaad het punt. En de veel zie inderdaad dat er inderdaad niet koud is. Nou, dat is wie warm. Ja, maar dit is toch niet warm? Dat is een beetje opgeklopt. Dat heeft te maken met dat 4G. Nogmaals, dat is hier gaar niet. Dus is hier veel minder aan de orde. Het warmteverschil moest zich eigenlijk niks van aantrekken. Ja, hij wordt een beetje warm. Maar dan wordt iedereen houden over ganse commoties. Maar dat is hetzelfde als het vooral met de antenne toen. Dat is een probleem wat bij sommigen lui is, waar sommigen lui last van hebben en wat dan enorm wordt opgeklopt. Dat is het Apple-effect. Als toch het met gebeurt, gaat alles fout. Jij wordt alles 1000 keer uitvergroot. Maar het is wel zo, dat wil ik eventjes zeggen, dat we automatisch schakelt hij uit als er te warm zou worden. Dus jullie hoeven daar niet bang voor te zijn. Sowieso, daar hoeft ze niet bang voor te zijn. En dan even, want ik doe nu trouwens just alsof het voor de meeste lui niet te meute zou zijn om de 3 te kopen. Hè. Maar begrijp me niet verkeerd. Als ze dan toch nog een iPad moest gaan kopen, koop wel de 3. Maar als ze de 2 hebt, zal ik maar zeggen, hoeft ze nog niet per se te upgraden. Is het nog niet de moeite waard voor de lui die dat scherm niet heel erg waarderen. Ja. Want daar draait alles om. Als die ogen namelijk niet goed genoeg zijn, zie je het verschil. Oké. En we gaan nog een feestje vieren. Genoeg over dat scherm. Want ik heb ook nog een spel. Mario Party 9 ondertussen al. Klinkt gezellig. Ja, dat is van Nintendo voor de Wii. Dus dat betekent dat er veel gezwaaid wordt. En dat het eigenlijk een beetje een gezelligheidsspel is. Is het ook. Het is in principe een soort van bordspel, maar dan op die Wii. En dus het op scherm inderdaad is gelukkig het goede filmpje wat ze gevonden hebben. Dus yes wordt een soort van losstond spelje waar iedereen zijn pionnetjes versteekt en dan een spelje kan doen. En nu is het meer een soort levensweg geworden. Dan zitten we eens samen in een auto en dan krijg je dus ook samen spellen doen. Maar het is dus voornamelijk de bedoeling om meer sterren te doen als spelletjes buns van de veer. Maar moest dit dan ook minimaal met 4 man doen? Nou, de speelt immer met 4 man, maar de kent dat invullen met zoveel mogelijk menselijke spelers en de rest pakt de computer over. Okay. Nou, als zich de enige mens in het rijtje best, is het niet zo leuk. Maar zo gauw als ze met 3 of meer man best, is het hilarisch. En is deze eigenlijk net zo leuk, zo niet nog een stukje leuker dan de vorige in het deel. En als ze alles doorvuur nog lang niet meer hebt gedaan, dan is het heel erg leuk. Als je hebt, lach niet kapot. Dus dat is gewoon één groot feest met Mario. Ja. Dankjewel en we zijn vriendelijk weer met films. Ja. Dank.